Stem nu SP. Ik zie onze bruisende provincie in de rookwolken verdwijnen. Waar natuur bestond uit bomen zie ik schoorstenen verschijnen. Een cent maakt flinke winst, besteekt het geld in eigen zakken, terwijl een gezin wordt afgesloten door financiële ongemakken. Stem nu SP, en Limburg zonder centrales, omdat we energie ook ergens anders vandaan kunnen halen. Een cent moet investeren in ons milieu en windmolens. Schone energie betaal ik graag, maar nu voel ik me bestolen. Ook het openbaar vervoer wordt met de dag prijziger. Staan we laat de bus te wachten met andere chagrijnige reizigers. Het draait niet om de klant, dus ik mis mijn aansluiting. Als klant zeg ik je dit, Veolia's en aanfluiting. Stem nu SP, vervoer moet soepel verlopen. Investeren in service en het kaartje kan stukken goedkoper. Goed openbaar vervoer is een hele onderneming, maar uiteindelijk draait het slechts om de goede dienstverlening. Dagelijks mishandeld met massa's kippen en biggen. Op het gebied van biologische landbouw laat men kansen liggen. Intensieve landbouw laat de kleine boeren verdwijnen. We eten de aarde op en zo gaan we naar de Filistijnen. Stem nu SP, geen dier dat respectloos sterft, maar een kleine boerderij met scharrelkippen op zijn erf. Windmolens in het weiland waar het vee in vrijheid loopt. En in de winkel van de boer zijn er streekproducten te koop. De kleine middenstand heeft altijd alles in stand gehouden, maar kleine winkels moeten nu wijken voor de grote gebouwen. Elk centrum wordt hetzelfde, steden worden geplunderd. De lokale bevolking leidt, de Amerikaanse zakenman glundert. Stem nu SP, terug in de tijd, toen de Limburger nog stond voor leefbaarheid en kwaliteit. Geen kleine winkelketen die dan een tonderspit nog delft, maar een lokale bevolking die goed kan zorgen voor zichzelf. Provinciale statenverkiezingen op 7 maart. Het is tijd voor verbetering, want ons Limburg is het waard. Er zijn goede alternatieven voor hetgeen de rest deed. Mens en milieu die staat centraal, staan daarom SP.